Michel Maas, onder andere mede-eigenaar van het 5-sterrenhotel van Oys Maastricht Retreats, is enkele jaren geleden toegetreden tot de Nederlandse tak van de Musketiers en kocht al ruim voor het vinden van het skelet een oud pand in Loupiac. Ik ben een aantal jaren geleden musketier geworden, musketair d'Armagnac. En ik doe nooit zomaar iets. Als ik zoiets ga doen, musketier worden, dan wil ik er ook echt iets mee gaan doen. Dus ik ben me verder gaan verdiepen in de geschiedenis van D'Artagnan. Ik ben hier terechtgekomen in zijn geboortedorp. En dan zie ik weer van allerlei mogelijkheden, van allerlei kansen, mooie verhalen. Dit is een hobbyproject waar ik mijn droom van het restaureren van een mooi oud gebouw in de stijl van D'Artagnan waar kan maken. En waar ik meer invulling kan gaan geven aan mijn musketier zijn. Hoewel D'Artagnan in 1673 bij het Franse beleg van Maastricht gestorven is en dus een vijand was, ziet Maas zijn aanwezigheid van destijds ook als een voordeel, omdat de Limburgse hoofdstad mede door hem een Franse invloed heeft ondergaan en nu nog wordt geroemd vanwege de Bourgondische sfeer. Op de eerste plaats is het natuurlijk zo dat D'Artagnan in Maastricht gestorven is en zijn sporen meer dan heeft nagelaten. Maar op de tweede plaats is het ook zo, Maastricht is op dit ogenblik vooral bekend als koopstad. En wij moeten ons aanbod ook in culturele zin verbreden. En D'Artagnan, de geschiedenis rond D'Artagnan, zou daar een mooi evenement voor kunnen zijn, net zoals het hier in Loupiac is.